De gemeente Tietjerkstra-Diel neemt meer tijd om een besluit te nemen over de bouw van nieuwe woningen in Burgum. Dat waard juist te jong duidelijk bij de Rietskeerkomsten. De werkgroep Wettermunt Natuurlijk is daar wies mee. Zij zitten net te wachten op nieuwe woningen. Op het plak tussen de Wettermunt en de centrale as. Nou, de zware die spelen met name is dat de gemeente van doel weer om je huizen te bouwen. En wij van de Wettermunt Natuurlijk vinden dit geen goed plan. Nou, toen hebben we als werkgroep zijn, hoe kunnen we nou een goede oplossing vinden waar alle partijen tevreden mee zijn. Want dat is wat je graag wil. Als je iets vinden kennen waar alle partijen van zeggen van, nou, dat is een goed plan en daar kunnen we eens in vinden. Stel dat de waren een gedeelte van hun natuurgebied opoffert. En er kan eventueel gebouwd worden en er kan een manege komen en dan bloedt de rest van de waren mooi intact zoals het nou is. Dan krijgen ze van ons weerom dit natuurgebied. Dit hele natuurgebied zou dan bij de Warnlutsen worden kennen. Met een tunnel onder de centrale astroog. De werkgroep had het alternatieve plan verleden week gepresenteerd in de Rie. De eerste reacties lieken positief, nevens Van der Meer. Mijn idee weer dat ze wat verbaasd waren over dit idee. Ze hebben bedankt voor het out of the box denken. En ze vragen of we het absoluut inzien worden bij de intaketafel, wat de ideeën van de Warnol hier samelen worden. En dat ze er daarmee aan de slag kunnen.